shirt van een witte sok. Je denkt dat je doof bent, die je laat verkopen. Ik pomp je voor mijn huis zodat je raakt voor de sloop bent. Zij dan! En ik check geen beat en ik dans niet. En mag een tyfus lied voor een griep. Red uit het beste, zulke dingen kunnen me testen. En voor de bitches leg je hoofd te resten. Voor de king, want ik schop hem. En als je hele groep wil vessen, fuck em. Hardcore rap recht in je smoel. Dat is wat ik voel en wat ik bedoel. Want de ogen, die doet ook mee aan een idee van de open. Bitches like that. Yo, laat me niet lachen, kut, ik fokte al je moeder toen die woonde in een vlaggenhut. Niemand die met mij fokt, want ik ben ijsblok. Geef me een beaton en ik ben een huisbok. Geef me een bitch en ik ben een bitch hopper. Geef me een beat en ik ben een hip hopper. Geef me respect en je staat aan mijn kant. Maar geef me een diss en ik ben je vijand. Interessant zo'n intro met wat info over wie er in is. Zo laat ik de temper uitklappen. Is terug met wat droppen, droppen, grappen. Als een lekkere warme bakker met zo'n lekkere warme bolletjes. Verband ik elke kakker en spreek de arme knolletjes. Op, pas maar op, want takken de tikken en tikken de tak. Jelle dempen niet op, ze pakken je vingers en tikken je bak. Maar nu alweer genoeg met dat gespeel met woorden. Want ik heb ze al mee nodig om wat sukkels te vermoorden. Yo, en met sukkels bedoel ik jullie. Hé, maar nou, is de muziek. Nou, laat me zitten. Komt de bitch. Ik zag een burger waar het helft stijgt met haar haar in de klossie. Ik zei ik ben van de oost door een passie. De druk zei de wie en ik zei Def P. Ik gaf haar een demo, ze speelde die. Ik keek verdedigd toen zij werd vernederd. Met z'n daar was die kerk bitch niet beneden. Zwaar geschopt werd ze opgefokt. Ik had die katholieke trut tot haar tent gelokt. Ze zei dat mijn mond een duivelse scheur is. Kanker, tering, tyfus, pleuris. Lompe snol, klompe knol. Je bent gewoon een pomphokkol. Bolle krol, je vibrator is een bromtok. Tut, kut, krut, boerenhoer. Je broer is een boer die neukt met zijn moer. Slet, ga naar bed met je fret, want je zwetst en kletst uit je nek over wat is nep en wat is de zonde. Wat is de zonde? Al die gewonden en doden gevonden op het slagveld van jouw religie. Dus houd je bek bij malaria vliegie, want de oorlogsrapportie die zegt de waarheid. En de waarheid is met jou nog niet klaar, meid. De Osdorp Possie. Ja hoor, klap maar. Ik vond het ook bijzonder leuk van u thuis dat u allemaal meegezongen heeft. Kun je even vertalen wat je gerapt hebt, nu net? Nou, ik dacht dat het Hollands genoeg was. Waarover ging het dan? Het eerste nummer was gewoon het intro van onze nieuwe cd. Dat iedereen zich een beetje voorstelt en zegt wat hij zo'n beetje doet. En het tweede nummer, dat ging over katholieke trutten. Ik moest jullie vragen van onze eigen MC Shranang. Of rappen in het Nederlands, flowen met de Nederlandse taal, of dat kan. Je hoort het toch? En ik moest je ook zeggen... Ik zou zeggen, Shranang, check it out. Nou, Shranang zei dat jullie dat voortreffelijk doen. Nou, te gek dan. Dat is een vraag die eigenlijk naar de bekende weg. Jullie zijn wel ruig, hè? Ja, hangt er vanaf hoe je dat opvat. Wat is het... We zijn hardcore. Wat het slechtste wat jullie ooit in je leven gedaan hebben? Ik ben een keer op een houseparty geweest. Worden jullie als blanke door zwarte rappers voor vol aanzien? Niet allemaal, maar daar heb ik wel mijn woordje voor klaar. En dat kan je op de nieuwe cd ook horen. Kijk, het maakt niet uit welk ras je pakt. Of je nou blanke neemt, neger, Chinees of wat dan ook. In elk ras komen racisten voor. En het is gewoon een feit dat ik dope raps maak. En iedereen die het niet zo is, die heeft gewoon geen verstand van rap. En als negers dat zeggen, bedoel, ze lullen zoveel. Dus laat ze maar lekker lullen, ik heb er geen last van. Als jullie het pie-steek maken, dan zeggen jullie daar wat anders bij, niet? Twee bier. Dat is duidelijk. Dacht ik ook. De realiteit en jullie teksten, staan die ver van elkaar? Of zijn jullie teksten de realiteit? Nou, dat hangt er heel erg vanaf welk nummer je neemt. Kijk, ik schrijf elk nummer, als het even kan, over een ander onderwerp. Omdat ik niet hou van in herhaling vallen. En het ene nummer moet je serieuzer nemen als het andere nummer. Dus je kan het moeilijk over het algemeen zeggen. Maar kijk, sommige nummers zijn heel realistisch, andere weer niet. Dus ik weet niet of jij nu doelt bijvoorbeeld op moordenaars. Daar gaan de meeste vragen altijd over. Kijk, als dat waar was, had ik hier nu niet gezeten. Maar zat ik in de Bijlmerbaaiers. Gelukkig zit hier wel. Jullie gaan nog één nummer voor ons doen. Ja, moeten we die nu doen? Als je wil. Cool. Cool. Hé, jongen. De Osdorp Possie.
de man die rijmen kan zoals niemand kan. Wie is dat dan? De Defi van de Oostdorp-Ossie. De Bossie uit Oostdorp, samen in de steenborg. Oostdorp wordt geëerd en geregeerd van de Oostdorp-Ossie die domineert. Wij zijn geleerd en nooit verkeerd, van sukkels die worden bij ons geweerd. U na u lopen wij door de buurt, want goede figuren worden weggestuurd. Onze buurt wordt erop verstuurd, want al het geneuk dat lang genoeg geduurd. Je komt in mijn ghetto met een stiletto, maar vergeet dat ik Vito ben. En jij net in je bedoel met een stond naar de kont van een oogst en een hond die komt op de grond. In Oostdorp wordt gescheurd en gepleurd en geleurd en opgepleurd en gemeurd. Alle scheuren worden gekeurd, er is geen dag dat die niet gebeurt. Ik had een twist met de feminist en die bitch die dacht dat zij wel wist. Dus ja, ik zo in de pist, het is dat ze nu wat vermist, maar ze ligt in de kist. Ze zijn gooit en via overboord met de kont op de voet, want het is wel gestoord, ja genoeg voor een moord. Moord, IJsbok, heb je dat gehoord? Ja, die kut moet hardcore worden geboord. Ja, we zijn gewelddadig en gewelddadig en de Oostdorp, als je doet dan aardig. We schelden je uit de discoboer en we noemen je moer een hoer. Want dat vinden wij stoer. Trut met je kut van trut, als jij een hoer was, dan was je blut. Maar je hoort echt die tweeën een poffer, want ik maak geen koffers. Want ik ben toffer en grover dan stoppen jullie rappen als moppen. En laat wij spoppen, want jullie te stoppen. Geen rappers, maar neppers, jullie zijn bedorven. Metters moeten van mij melk korven. Sukkels, ik naad jullie uit als pukkels. Ik ram je gammel als een fiets met bukkels. Had ik je dit nog niet verteld, de Oostdorp was hier tegen geweld. Grove woorden is wat jullie horen, maar niet met je hersens, alleen met je oren. Klootjes en nootjes begrijpen niet wat er achter steekt, dus ze hypen niet. Mijn tekstjes zijn als een spiegelmiet. Je kijkt nog niet en je ziet wat je ziet. Geen gezeik over arm en rijk. Over mijn lijk gaat mijn andere slijk. Ik blijf liever onbekend zonder rode sandals en bekend in de sukkel ben. Want tot en duur, dat is later duur. Dat mijn werk wordt beschouwd als pure literatuur. Want ik ben de top van de Nederlandse hiphop. Want mijn teksten zijn altijd tip top in orde. Beter kunnen ze niet worden. Van mij wat staan en hordes met borden. Ze demonstreren, krijg de kleren. En zullen jullie leren mij te respecteren of te eren. Wil je me veren, moet je proberen. Want mijn gedichten zullen niet zichten. Verdrag verrichten van boze nichten. Of politie, maffia of regering. Def bier hebben jullie allemaal de tering. De onoverminnelijke oost-overminnelijke Oostdorp-Ossie is geen beginnelijke groep. Vloep, ze gingen eruit als poep. Via dat roep ligt je dood op de stoep. Want rap is iets wat je niet kan leren. Je hebt het nog niet, dus blijf proberen. Keer op keer en meer en meer. En weer en weer tot op een keer. Dan geef je toe, Def bier mijn heer. Wat ik ook kan, jij kan meer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. De rapper Def bier is uit van hier. Ik hoef het niet te vertalen, want het is puur literatuur. Het is Nederlands, het is de Oostdorp-Ossie.